De boenboes. Jata! Wat is er mooier dan een schone huiskamer? Precies, twee schone huiskamers. Dat moet ik natuurlijk wel even snel aan iedereen laten zien, hè? Ja, Safie, daar komt wel wat voor kijken, hè? Tumtum, kom eens even kijken. Iedereen aan de kant voor de olifant. Doe eens even je best. Het lijkt wel een reclame. Bedankt, Tumtum. Oh. Het is wel schoon. Zo, nou kan je straks weer naar je vriendinnetje toe. Met de schone neus voel je je als een reus. Zie je het al voor je? Ze gaan allemaal voor je aan de kant. Ik kan altijd zo lekker wegdromen. Heb jij dat nou ook, Safie? Zo had ik het nog nooit bekeken. Nou heb ik daar wel een middeltje tegen. Ah, Poes, kijk eens hoe ik glim. Ik heb grote schoonmaak gehouden. Hoe heb je dat nou toch voor elkaar gekregen, Dolly? Gewoon met superpoets en een hoop. Achoo! Ik doe het zelf wel. Zo, wel weer. Dat gaat fout. Dat kun je toch niet maken met zo'n vuile snavel. Wacht maar eens even, daar doen we wat aan. Ja, komt allemaal voor elkaar. Is hij nou nog aan het poetsen, de uitslover? En klaar is Boes. Nou, vakwerk al zeg ik het zelf. Nu dat weet ik, daar hou ik toch wel rekening mee, hè? Zo kun je toch niet werken met al dat stof? Aan de kant. Ik hoor ze wel, maar ik zie ze niet. Even roeren. Heb ik altijd eens willen doen. Rustig, geen paniek. Dat dacht ik al. Wat een bende. Kun jij ze nog een beetje verstaan, Boes? Ja, ze willen meer zeep, geloof ik. Daar kan ik nou toch zo kwaad om worden, hè, als dieren de boel niet schoonhouden. Hè? Als dat maar zuivere koffie is. Ja hoor, ik zie het al helemaal zwart. Niet zeuren, het is voor jullie eigen bestwil. Kom maar, Tumtum. Laat me lekker draaien. Stop het in de wasmachine. En dat zonder voorwas. Ja, ze zijn er een stuk stiller van geworden. Hé, nou zeg. Heb ik wat van jou? Schoon is pas schoon als er schoon op staat. En dat zie ik niet bij jullie. Kom maar hoor. Ik leg straks wel uit wat ik met je gedaan heb. Het heeft ermee te maken dat je een stuk schoner wordt. Kom maar hoor, Tumtum. Achteruit maar, ik ben helemaal klaar. Oh.
Ja, dat is nog best gevaarlijk, al die bacteriën in je keel. Daar moet je niet te licht over denken. Oh, nou kun je er tenminste bij, hè? Ben je jong, ben je oud, ben je klein of... Een beetje in de grond vroeten met vuile nagels, hè? Dat gaat mooi niet door, hè? Dat ziet er alweer stukken beter uit. Ah, dat is goed, zeg. Niet zo snel, we zijn niet klaar met die pootjes van je. Andere pootje. Jippie. Prachtig, jongens. Ik sta er steeds weer versteld van wat jij allemaal weet. Zo zijn ze tenminste weer een beetje blij in de wijn met z'n allen, hè? Nou ja, goed. Als je kan niet alles hebben in het leven natuurlijk, maar ik vind dit toch prachtig. Oh ja, wegwezen. Ik moet de grond in, maar dat kan ik toch niet maken met die mooie nagels. Maar ja, maar als ik mijn nagels niet gebruik, dan zul je zien dat die toch... Jij wil zeker ook wel mooie hoefjes. Doe niet zo moeilijk, het wordt er alleen maar mooier op. Prima zo, of klets ik uit mijn nek. Als je het mooi vindt, doet Jan er ook eventjes voor je, hè? En wat zeggen we dan tegen Boes? Het is maar voor eventjes, ik geef ze zo snel mogelijk terug. Staat je veel beter als ik het goed bekijk. Je moet auto's gaan verkopen. Dat is toch niks zonder gaten? Niet goed, geld weg. Laat eens even horen. Dat heb ik wel eens een keertje veel slechter gehoord, maar daarom niet getreurd. Ja, daar heb jij wel oren naar. Is een complete supermarkt. Daar ligt wel voor een paar cent al, zeg ik het zelf. Wow. Ja, hou je maar niet in. Laat het maar aan je vriendjes zien en zeg maar dat ik het gedaan heb. Stom van me. Ik had die gaten waterdicht moeten maken. Schoon als de dag van gisteren. Hey. Dat gaat zomaar niet. Hartstikke onhygiënisch, ongezellig ook nog. Maak ik zelf wel uit. Had je gedacht. Dat valt niet mee. Als het zo doorgaat, moet ik jou toch een maandje voorweken. Moet ik je even een handje helpen? Nou ja, dat is te zeggen. Het zou fijn zijn als je verbandrommeltje had en dan het liefst met jodium drinkt. Dat is fijn voor de lijn. Ik vind het aardig van je, maar volgens mij horen boomstammen die kleur te hebben. Ja, dat komt omdat niemand ze ooit wast. En dan kan Boes natuurlijk weer het vuile werk opknappen. Nou, je zult wel weten wat je doet. Dat is maar net hoe je het bekijkt. Ja, nou ik het zo zie, vind ik het ook wel een beetje tegenvallen, Dolly. Dat is precies wat ik zei. Ja. Nou snap ik die varkens beter. Jippie, we mogen vies doen. Kom maar hoor met die modder. Schoon is ook maar zo schoon. Ja, eet maar lekker jullie buikjes rond. Maar niet te veel, anders passen er geen eieren meer bij. Hier met het schild. Appa, kom hier, dat is... Ja,
Hou eens op met die herrie. Straks raken mijn kippen van de leg. Doe nou wat. Die wolven hebben mijn schild gejat. Inleveren die handel. Kunnen we meteen even testen of je nog zo snel bent als vroeger? Jata! Halt in aan de boes! Allee-hoppa! Goed gedaan, boes! Ik trakteer vanavond! Alsjeblieft. Wat ging er nou allemaal door je heen toen ze je dat schild gaven? Tja, ik voelde me meteen een held. Hé, hey, volgens mij staat Safi weer voor paal. Heel knap, Safi. Hoe heb je dat gedaan? Ik denk dat ze hem een beetje geholpen hebben. Sta daar niet zo te hangen, Safi, in de aanval. Wat nou? Zo vind je ze natuurlijk nooit. Dan gaan we over tot grof geweld. Doe die twee maar de groeten van me. Jappa! Die zien we nooit meer terug. Ik weet wel wat ze van plan waren. Die twee zijn hartstikke dol op kip met peren. Jata! Jotto! Stevige wolf die daar overheen komt, al zeg ik het zelf. Droom jij me verder, boes? Banzai! Domo arigato! Hey, we zijn hier niet op de Olympische Spelen. Kippenpieren! Ja, stom, hè? Erin is niet zo moeilijk, maar eruit kan hij wel vergeten. En maar denken dat ze me te slim af kunnen zijn. Gaan we intelligent doen. Dat die kip dat pikt, snap je dat nou? Jata! E-0 voor Boes. Waarom doe je nou zo moeilijk? Volgens mij heb ik ze niet zo opgevoed. Kijk, daar gaan de daders. Daar kan ik nou zo kwaad van worden. Jata! Dat is fijn voor de lijn. En wat zeggen jullie er zelf van, hè? Ja, zo kan hij wel weer. Je bent toch geen aardworm? Stel je niet zo aan. Jata! Nou begrijp ik waarom die wolven hem wilden hebben. Ho, ik wil ook meedoen. Het helpt wel, Boes. We hebben nu al in dagen geen wolf meer gezien. Ik denk dat we er nu wel mee kunnen stoppen. Gelukkig maar. Ik begon er eerlijk gezegd wel een beetje heel erg de buk van te krijgen. Uitstappen. Hadden we bijna handjes kunnen schudden. Vangbal! Ja, maar dat is toch niet modern. Oh.
Iedereen aan de kant voor de olifant. Iedereen opzij voor een olifant erbij. Ja! Ja, stop, niet doen, zo leggen jullie hem weggaan voor de wolven. Dan zit er nog maar één ding op en dat is een doolhof. Maar weet je zelf nog wel hoe we terug moeten komen? Ja, natuurlijk. Ik ben niet gek. Ik heb overal broodkruimeltjes gestrooid. Dat kan nooit missen. Briljant. Dan kan ik rustig even een paar weekjes slaap inhalen. Je hebt ze toch al uitgelaten, Dolly? Dat wel. Ik heb ze alleen nog geen eten gegeven. Volgens mij hebben die wolven dat al geregeld. Hallo, waar bleven jullie nou? We begonnen jullie al te missen. Het zijn planteneters geworden. Nee, dat dacht nou even op mij. Hé, hey, wat krijgen we nou? Oh nee, daar gaat ons voor. Weet je wat jij doet? Maar ik stop ermee. Ik zou toch zweren dat ik iemand op de deur hoorde kloppen. Oh! Voor jou. Sinds wanneer kunnen wolven cadeaus geven? Dobo. Hai, hartelijk bedankt. Helemaal van mij, toch aardig van ze. Maak het nou snel open. Oh, wat lief een taart. Heel artistiek. Dat wordt een uitbarsting. Ja, leuk hè. Het is net een echte vulkaan. Nee, je snapt het niet. Het is een bom en die moet je weggooien. Liefst vandaag nog. Jata! Ik hoop maar dat het past. Ik heb er geen bonnetje met inruilgarantie meer voor. Maar wat is nou de moraal van het verhaal? Oh, dat kan ik je zo vertellen. Boes is niet voor de koes. Ik denk dat ik maar eens een stripboek over mezelf ga schrijven.